Welkom bij een nieuwe aflevering van Andy en Melis. Vandaag begint Andy met een stevige workout bij Rocky Fit. Ik ga trainen, man. Ik heb echt geen zin. Dit is echt de hel. Maar ja, het is goed voor me, hè. Het is goed voor die dikke pants. Kijk, hier komen alleen champions. Hier komen alleen champions. Zou hier wel een omkleden hier? Dan komen toch geen vrouwen, dus ik kan gewoon omkleden hier. Echt de hel, hè? Hier heb ik echt. In deze prullenbak heb ik zoveel gekotst, dat wil ik niet weten. Ik denk dat die prullenbak wel tot zo vol zat. Zo vaak heb ik gekotst hier. Hè? En één keer zat ik hier, kotsen en scheiden tegelijk. Niet normaal. Samen met zijn vaste trainingsmaatjes Nathan en Omar hebben zij het rijk voor zichzelf. Oh, het ziet er echt goed uit, hè? Pak hem! Hij komt niet. Hij wou nu een beeld, hè? Ja, ik weet het. Mag... Oké. Klaas, dan gaan we anderhalf minuut, ja? Lekker. Tijd voor warming up. Dat was warming up. Nou, dat was het. Dat was het, jongens. Oma, oh, kom! Kale kut! Zo, zo gaan we een plasje doen. Dan gaan we weer, kom. Ah, die is wel lekker. Die is wel lekker, ja. Zo. Drinken, ja, ja, dat hebben we vaker gehoord. Oh. Kijk. Oh, dat gaat sexy. Nee, ik ben niet sexy. Ik ben super sexy. Ja, dat is niks. Zo. Heb je geschoren, oma? Die baarden komen voor jou. Heerlijk. Vorige keer was het niet zo'n feest. Ik kan er bijna niet doorheen. Ik kan er niet doorheen. Dat is een oerbouw van hem.
Loop op wat voorzitter. Als hij gaat scheiden, houdt hij dronken in zijn haar. Moet hij eruit knippen. Ik had er voor, man. Ik had er lachen. Die behaarde reeks van je. Ga mijn bek, bro! Kan je wel 10 sloppen sigaretten omdraaien? Hey. Pak je check. Oh, mijn ei. Zo, ga ik straks weer naar die heks toe. Die commandant. Commandant. Melissa. Ante! Ja! Je hebt koffie, zwart koffie, vriend. Zwart koffie, alsjeblieft, voor mij. Lekker. Zo, de training zit erop. Tijd voor een lekker bakje koffie. Kom maar lekker bij me zitten, hè? Ja. Kleine mini. Kleine mini. Kleine mini, zeg maar mini. Doe het toch? Zo. Nou, dat was lekker training. Ja, hè? Hartstikke bedankt. Graag gedaan, mijn broer. Mijn broertje. Ik zie je nog. Ik zie je nog. Ik ga kapot. Ik ga naar bed. Ik ben gek. Hoi. Yo. Laat ik zie je. Tot morgen, jongen. Hallo jongens. Hier, zakje stoep. Melissa heeft Andy gevraagd om wat medicijnen voor haar op te halen bij de apotheek. Ga hem gauw op blote voeten pad, kom. Oké, is goed. Met jouw auto, hoor. Met mijn auto. Huh? Met jouw auto. Goed? Mijn auto is gewoon. Oh, allemaal pillen. En? Mag je daar wat filmen Andy, dan? Ja? Ik vroeg om die spuiten. Ja, dat... Zit er niet in? Heb je dat wel gevraagd? Nee, jij zegt ik heb een recept klaar liggen. Daarom zei ik nog duidelijk, Andy spuiten, dat je het even erbij zegt. Ja, jij hebt toch zelf die recepten besteld? Nee, niet? Want het ligt gewoon altijd bij. Ik ga het wel halen. Ik krijg nog grote bek dat ik te laat ben en dat ik hem niet meegenomen. Nee, ik heb hem niet meegenomen. Dan rijd ik zelf wel even. Godsamme, wat gek zeg. Je moest wel nu hebben. Ja, nu gaat het niet. Huh? Ja, straks maar. Ga niet. We gaan nu even daar eerst heen en dan gaan we weer een half uurtje en dan gaan we weg. Ja. Zo, wat gezeik zeg. Niet normaal. Je bent gek geworden, man. Jij? Ik haal het al voor je op en het is weer niet goed. Maar ik jij hebt het toch besteld? Maar jij hebt het toch besteld, of niet? Nee, dat ligt jij hebt toch die recepten besteld? Of jij hebt toch weten wat je besteld hebt? Ik haal het alleen voor je op. Dat moet je even zeggen. Die spuiten. Nee, en nee niet dat heb ik niet gezegd. Heb ik gezegd? Nee, heb je niet gezegd. Maar je zegt, haal het receptje voor me op. Haal het receptje voor je op. Dat zei ik niet. Gezeik. Nee, zei ik niet. Ik vroeg, doe het me lekker zelf. Ja, dit doe je ook niet. Nou, dat zei ik de hele dag door. Dat ga ik mezelf doen. En Melissa gaat met de meiden naar het blote voetenpad in Twello. Zo. Dan wel met de auto van Melissa. En die houdt liever zijn bolide schoon. Aan deze auto. Deze auto is vies. Die van jullie hier, die mijn auto is schoon. Kijk wel een vuilnisbelt hier. Dus kijk, de McDonald's ligt er nog in van vorige week. Nou niet, dat was van gisteren. We zijn hier bij het voetenbad en Melissa die wil met een vieze schimmelvoeten door zijn bad. Dus we gaan even kijken of het helpt. Ze heeft een heel grote katnagel. Oh, het is echt druk man. Ja, dat... helemaal pissig. Hoe gaat het? Jij nog gauw lopen? Ja. Doe een machtig zetel. Schoenen uit. Gaan we daarin? Aan Andy's outfit te zien heeft hij geen idee wat hem te wachten staat op het blote voetenpad. Omdat ik vandaag opnames had. Ja, wat zei je dat we ergens gingen bij mijn blote voeten? Ja, ik ben toch op blote voeten? Oh ja, dat zijn je voeten toch op de boek. Dat ik ben blij dat jij bent, hè? Nee! Oh, alleen je komt niet. Nee. Ben je één met de aarde? Eén zen zen. Ik ben blij dat je thuis bent. Kijk, een aanbijtje. Oh, is goed. Jij moet daar nog
Er zit allemaal geld in, gek. Dat is mijn laatste geld. De geld kan nat worden hoor. Oh. Ja, ja. Oh, oké. Okay. Oh, is goed. Is goed. Het is goed. Oh, mij mag je wel doen, hoor. Bij jou is het goed, hè? Nou, kom dan, hè? Daar gaat hij al, die grote gek, hoor. Oh, oh, niet doen. Oké, oké. Okay. Is het een koeienstront of paardenstront? Ik kom wel lekker met de hand. Kom jij maar, ik wil een afspreken. Ga je even gooien? Nee, niet gooien. Ga je even nee, niet gooien. Nee, gooien. Dat mag niet. Dat mag niet gooien. Gewoon als je fout valt. Dan moet je ook niet dit doen. Nee, dat is niet. En ook de cameraman heeft het er maar moeilijk mee. Hij staat er al door! Godzalig! Ja, het was wel echt ook heel erg moeilijk voor de cameraman en de geluidsman. De geluidsman vooral, die was doodsbang. Die wist niet wat hij meemaakte. Die... Ik heb wel gelachen. Veel die geluidsman. Hij is broeien. Kijk eens broeien. Hij denkt wat? Als je dat gaat. Ik kan niet meer. Dat is angst. Oh, zag je in je ogen, die angst in je ogen. mijn buik. Kom, kom eens rustig. Had je maar een beeld? Viezerig. Wat deed je nou weer? Nee, zo. Ik ben bang. Had ze gelijk een klein moddervlekje op de broek. Godverdomme, valt hij uit de boom. Hier, de modder valt hier uit de bomen. Nu wordt het nog moeilijker. Oh. Dat is nog moeilijker, hè? Hey. Ik hier, ik krijg hier naar beneden. Dit is de eerste en de laatste keer dat die geluidsman meegaat, ik zweer het je. Die gaat nooit meer mee. Dit is niet normaal! Viel die in? Nee, jij waagt in mijn gezin, dan ga je er helemaal aan, weet je? Ik waarschuw je. Nee, loop dan maar, ik vind het gevaarlijk. Was je gevallen? Ja. Ik wil Lily Rock zien. Lily! Is dit normaal? Hoi, hier is mama! Ik kom hier zoeken! Ik lijk Frodo wel. Van Lord of the Rings, kijk die? Ja, kom nu naar je toe! Jezus, maar het is echt wel lekker dit, hè? Het is echt lekker. Rennen! Ga weg, kijk! Kijk hier! Maak even een foto van ze. Hoe moet hij die auto in dan? Ga mijn auto, ga jij met je eigen auto. Lekker! Lekker! Ja, laat die okay. Kom maar hoor! We moeten daarheen! Ja. Ik wil ook zo'n pak aan wat jullie aan hebben. Even afspoelen. Ja. En dan kan jij gaan. Kijk hier liggen. Papa! Dus lekker genieten hier. Lekker vuil worden helemaal. En dan straks lekker in de schone auto. Geweldig. Echt leuk. Jongens, pap! Top! Lisa, wacht dan even. Lisa, wacht dan even. Houd hem. Lekker mama. Ja. Dit is wel heel erg leuk, weet je. Hier kan je echt ontspannen gewoon. Toch? Ik ga hier vaak heen. Ik ga hier vaak heen voor jou, schijn ontspanning. Jij haat mij vanavond.
Ik zit helemaal onder, kijk hier, ik heb zo nog een afspraak. Maakt niet uit. Hier kan je gewoon lekker doorheen lopen en zo, weet je wel. Meestal ga ik hier naakt doorheen, dat is leuk. Blote voetenbad in Twello. Heerlijk. Echt top. Ik wil even mijn voet afwassen. Kan je ook daar verder op? Ja? Maar jij moet al zo even terug. En die spijt is heel hoog in de lucht. Hier zou ik het allemaal doen, het minste modder gehalve. Lekker hè, dit. Ja, hè? Dan gaat mij die, ik zie je zo. Doei, Pik. Ja, maar ik wil met jouw auto. Ik haal je zo wel weer op. Doei, je gaat gewoon met je auto. Ga niet met me af. Je kan daar spoelen. Ach, en doe ze moeilijk. Het is opgedroogd. Er liggen handdoeken daar, doe handdoeken om je heen. Hé. Hey. Mijn auto wel vies maken en die van jezelf niet. Ga mooi jouw mond. Het is schoon. Je hebt je jas niet uit. Ach, ga weg, mensen. Mij is ook net schoon. Kijk, dan gaan ze met de glijbaan. Waag het, en waag het. Klootzak? Doei. Eikel, ik moet mijn haar weer wassen. Ja, we zijn hier dus bij het blote voetenpad geweest in Twello. Het is echt super leuk voor de kinderen. Kunnen lekker in de blote voeten, lekker door de modder heen rollen. Dus lekker een bikinietje aan. En lekker vrij zijn, lekker met één met de aarde. Vind ik altijd geweldig ook. Ik ga altijd meestal hier zitten, dan pak ik een bakje koffie en dan wacht ik tot ze terug zijn. Dus ja, ik vond het wel lekker. Leuke ervaring en lekker genieten dus. Ja, lekker één met de wereld zijn, met de aarde. En nu ga ik even naar huis. Ik heb daar nog een afspraak. Melissa blijft nog even hier. En die komt zo dadelijk ook naar huis. En dan zien we elkaar daar weer. Yes. Na een heerlijk middagje in de modder is het gezin weer thuis aangekomen op de boerderij. Dit is mooi, hè? Ja, waar gaat ie? 45. Ja, maar. Ze kwamen een fiets brengen van Rox. Vind ik wel heel mooi, want mijn dochter heet natuurlijk Rox. En die fiets, ja, ik kreeg hem voor de helft van de prijs. Nee, natuurlijk niet. Gewoon gratis. Gewoon een beetje promotie maken en zo. Dat zijn wel de mooie dingen, weet je, als je een beetje bekend bent. Daar heb je gewoon geluk bij. Maar supermooi fiets. En Nino, ik wist al dat Nino, als hij die fiets zou zien, dat hij hem gelijk zou willen hebben en zo. En gelijk proberen. Gaat u hoor. Hey, puppies. Ja, ik ga 80 tot 100 kilometer. Ja, dan kan je gewoon met de deemtuin. Mooi hè? Kijk die lamp ook, jongen. Hij heet Rox. Dik hè? Niet. Dat is dik hè? Oh, hij zit bijna samen. Ja. Dan moet je zo dadelijk buiten het podium. Dan moet je even wachten tot die mensen. Wacht even hoor. Ja, stop. Hij zit vast. Maar niet? Ja, ik kan even je onderkant een beetje eruit. Nee, hij valt niet eruit. Moet je opladen dan? Hè? Doe ik ook wel eens. Ik druk hem wel eens aan, hè? Niet vaak, hè, schat? Eén keer in de maand is genoeg. We zijn al 11 jaar samen. Echt mooi fietsen, hè? Ja, stop. Ik moet hem even verzekeren, hè? Wat gaan doen? Ja, ga maar. Doe maar. Dit is, wacht, je moet eerst. Dit is geen stunt ding, Nino. Niet, Jongen, laat hem man. Hé, maar moet even ANWB bellen. Mooi, hè? Wat samen, leuk man. Ja. Ik kom met streep de fiets weg. Ja. Maar ik ga maar op mijn eigen Roxy, hè? Of ik ga achterop bij jou. Ga je dan? Hoi. Wacht, dat vindt hij zo mooi, jongen. Dit. Ja, vind jij zo mooi? Ja. Hij moest net mee ook met die in dat voetenbad. Je moet door de modder. Hij was bang. Die geluid was bang. Hij was zo veel moe. Hij was er kwaad bij. Ja, ja. Hij was boos erbij. En ik ga naar huis, naar Rotterdam weer terug. Hij heeft de microfoon in een boom onder de modder. Wat mooi, hè? Ze moet helemaal. Ja, leuk. Dat zijn leuke dingen, weet je wel. Leuke mensen weer ontmoet. Zie hardwerkende mensen en. Leuke mensen en dan gun ik die mensen het ook. Dus ja, was super leuk. Ja, nou, gaan we even spelen, jongens. Ik ben blij dat het bedtijd is. Ik
Kunnen ze weer naar bed, heerlijk. Het is het mooiste moment van de dag. Nee. Nee, want we gaan nog paard rijden. Nou, ga dan. Ga dan, Rock. En goed voor je ogen zit, oké? Okay? Dat is mooi. Deze je zo dat je... Ja, is goed. Is kijken? Goed. Ja, is echt leuk. Het ziet er goed uit, hè? Zeker, man. Ik laat mijn haar weer groeien, hè? Zeker, man. Hier, oh, dit is warm, ik zweet gelijk hier. Tweewielerverzekering. Is het een tweewieler, ja? Hè? Is het een tweewielerverzekering? Tweewieler, ja. Nee, ik heb die best geen internet. Nee, ik ben niet zo handig. Zo! Onze medewerkers zijn nog steeds in gesprek. Rustig. Hij is zo rustig, je maakt hem helemaal dol. Ja, hij maakt hem wild. Ja, dat is heel lief. Hij is heel lief, hij is niet bijterig, hij is echt schattig. Dit is echt een pinafoor. Jawel, jij maakt hem gek. En dan waren we weer een mandje vergeten. Dat moest weer op die fiets gemaakt worden. En dan is ze ook wel weer zo ondernemend dat ze gewoon het gelijk klaar wil doen. Kijk, ik zou zeggen van, weet je, ik wacht wel tot morgen. Dat gebeurt het nooit meer. Maar zij is echt van het aanpakken en ja, is wel een goede vrouw, man. Boah, stinken. Met jou wel 's ochtends. Hebben we schroeven draaien? Nee. Maar doen we dat straks maar even? Nee, ik wil het erop hebben, vind ik leuk. Ja, maar ik weet niet of het daarbij hoort. Ja, hoe kom je eraan dan? Ja, weet ik veel. Oh, dat hoort daar. Nee, dat hoort, ja, hoort hier achterop. Of hier. Als jij hem vasthoudt, dan draait het erop. Weg. Dat vind ik wel leuk, dit. Andy, van recht. Mooi. Zo houden we, gewoon even zo. Even in niks doen voor de rest. Gaan we eten. Sst. Ja, en daar zit hij. Voel het, ik voel het. Ja, goed zo, schat. Ja. Hij zit al. Je moet hem pas houden nog. Ja, dat weet ik. Die ook wel eens. Dat is echt leuk hoor, die fiets. Wacht, ik heb toch een gereedschapskoffer? Anderhalf meter. Kom niet in mijn aura, bitch. Nou dan. Geef dan hier. Jij kan hem maar neer. Ja zo, yes. Best wel een zware dag zo, hè? Hé, hey, luister eens. Met jou. Echt een zware dag. Oh. Schiet nou op, man. Oh, je mond is dicht. Ik heb honger. Kom eens hier, wat moet er dan in? Een druid draait. Dat is hem toch? Ja. Lekker. Top, top. Ja, nu die andere. Ja, perfect. Goed, hè? Dat ding moet je mee naar bed nemen. Dan ben ik zo klaar. Zullen we gaan eten? Of ga je koken voor mij? Ik ga niet koken, want... Mag je een trommel in? Ga jij moeten doen, hè? Mag je een trommel in? Ik was weg. Of stumper. Kom. Een mandje voorop, hè? Ja. Kom, Blue. Kom. Kom, Blue. En dan is het eindelijk etenstijd. En kijk wat een kleine lieverd dit is. Ja, ik heb honger. Kijk wat een kleine lieverd, hé. Mijn broodje, moet je de hond in de pot? Ja. Hij is schat. Oeh. Ik heb net zo'n kleine balletjes als jou. Dat zeg ik niet als ik op je kin leg. Ik weet niet meer praten. Lekker wijf ben je ook, hè? Lekkere schat van me. Oh, heerlijk. Lekker vroeg naar bed vanavond. Wat voor dag is het vandaag? Woensdag ook, hè? Oh, twee dagen werken, papa. Woensdag is voor jou een hakdag ook voor jou, hè? Hakdag. Voeten van jou, jongen. Niet normaal. Ik moet zullen wassen. Ik heb er nog een tijd voor. Oh, dankjewel. Oh, mijn rug, jongens. Hartstikke bedankt. Ga lekker zitten. Gaan we lekker de dag doornemen. Nog koud. Nog koud. Krijg je maar een trommel niet, is nog koud. Dat is niet helemaal. Nog koud. Ja, prep the food is wel echt lekker eten en zo, maar het maakt het wel heel erg makkelijk voor Melissa nu. Ze hoeft niet te koken. Maar ja, dat meisje werkt toch altijd heel hard. Dus ik gun haar ook wel een paar dagen rust, weet je. Ze hoeft niet elke dag voor mij te koken. Kijk, als ik gewoon eten krijg,
En ook al komt het uit de magnetron, eet ik dat gewoon op. En is gewoon, ik ben niet een fijnproever of zo. Als ik gewoon honger heb, dan eet ik klaar. Ah, kapot, stop gewoon zelf. Even kijken hoor. Oh. Nou, nog een keer proberen. Take 500. Kut, vliegen hier. Ik word gek van, man. We moeten even een nieuwe serie gaan kijken weer, hè? Opa's laatste nummertje moet heel goed zijn. Opa's laatste nummertje is heel goed, hè? Zo wil ik ook de pijp uit. Ja. Eet smakelijk, hè? Wie kan gaan eten? Ik kan zien die hier goed is afgevallen. Ja. Ik ben goed afgevallen, hè? Ik ben 3 kilo afgevallen. Ja, je wil niet zeggen als je je teen naast hebt geknipt dat je 100 gram pijp dat afgevallen is, hoor. Dat is lekker, die druiven. Op dieet? Nee, toch? Je ziet er goed uit, man. Je moet niet te veel afvallen, hè? Het gaat een kontje weg bij jou. Dat is zonde. Dan moet ik weer naar de buurvrouw. Dus dat is wel makkelijk. Ja, die jongens komen het altijd brengen vanuit Amsterdam elke week. Voor de hele week. Dus Melissa hoeft eigenlijk nooit meer te koken. Ja, dat zijn ook allemaal dingen die gewoon... dat gewoon makkelijk is. En dat krijg je dan ook allemaal. Dus super. Echt super. Eigenlijk best wel een heel mooi leven heb ik. Ik loop wat te zeiken af en toe, maar dat hoort gewoon bij de mens, denk ik. Zo is het, Andy. Jij hebt helemaal niets te klagen. Dat was het weer voor deze keer. Tot de volgende aflevering van Andy en Melise.